Maar eerst naar buiten. Of juist niet? Daar staan. Doe hem even dicht. Ja, het is toch grandioos. Wie mij die denkt. Hé, kijk nou! Oh, wie heeft dat gedaan? Oh, wat mooi! Zo lang omgekeerd. Wie heeft dat nou zo snel gedaan? Je hebt het nog gekeerd. Nee, maar... Wie heeft het? Oh, dat hebben jullie gedaan. Ik heb mijn werk af. Ik kom op mijn werk af. Schuldig. Nou. Oh, nee. Oh, wat erg. Kijk, wie is hier? Bent u nou al de munt aan het worden, oma? Oh, nee, dat is een Die TP hebt u al hoor. Dat is niet zo gek. Wie heeft het nou gedaan? Ik Ze staan elkaar aan te kijken. Oh, nee. Wie heeft het nou gedaan? Ja, de kleinkinderen. Die ging toch als laatste weg. Ja, we hadden gevraagd van, snaag hem vast vooruit. Oh, hebben jullie dat? Nee, jullie. Oh. Wij? Ja, jullie, want jullie zijn wel eens gebleven. Ja, maar wat was hij van Spanje natuurlijk. Oh. Wat zit hier een rotzooi? Denk het. Oh, wat mooi. Hè? Wouden jullie misschien zitten? Nou snap ik waarom Ronald buiten een sigaretje op staat te roken. We gaan alleen. Oh, wat mooi. Ik vind Ja. het zo geweldig. Nee, wie heeft Hé, waar is Edwin? Oh, wat mooi. Dit is toch grandioos. Oh. Dit zien we toch niet, hè? Ja. Oh, oh jongens. Nou, welkom thuis.